belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Een groep buschauffeurs heeft gisteren de ingang van de bushalte bij Otrobanda voor enige tijd geblokkeerd. Ze deden dat uit boosheid over de arrestatie van een van hun collega's. Volgens een vrouwelijke passagier zou de man haar hebben aangevallen in de bus. De man zelf zegt dat hij heeft proberen te voorkomen dat de vrouw een portemonnee en een telefoon pikte van een andere passagier. De buschauffeurs vinden dat er sprake is van onrecht en willen dat de man zo snel mogelijk wordt vrijgelaten. Het gemeenschappelijk hof van justitie heeft gisteren 4 mannen veroordeeld in het zogenaamde Lacerta-onderzoek. Ze waren in hoger beroep gegaan vanwege een eerdere veroordeling. Het gaat onder meer om de voormalig directeur van de Refineria di Curaçao. Hij zou samen met de andere 3 mannen buiten het officiële aanbestedingsproject een kandidaat hebben benaderd en miljoenen hebben gevraagd, met als tegenprestatie dat het bedrijf de nieuwe partner van de raffinaderij zou worden. De rechter beoordeelde dit als corruptie en ook in hoger beroep zijn de mannen veroordeeld. Het gaat om gevangenisstraffen van 30 tot 36 maanden. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrãozita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. Curaçao heeft in de maand oktober meer bezoekers ontvangen dan in oktober 2019. Het gaat om ruim 35.000 bezoekers. In oktober 2019 ging het om 34.526. Het is voor het eerst sinds het begin van de coronacrisis dat het aantal bezoekers op Curaçao hoger is dan in de periode daarvoor. Het gaat voor een groot deel om bezoekers uit Europa. Verder ontving Curaçao in die maand nog 8 cruiseschepen met in totaal ruim 12.000 bezoekers aan boord. Op dezelfde dag dat de positieve toerismecijfers werden gepresenteerd, heeft Curaçao bekendgemaakt dat Nederland vanaf 15 november staat ingedeeld bij landen met een heel hoog coronarisico. Dat betekent dat Nederlandse vakantiegangers bij binnenkomst verplicht een negatieve PCR-test moeten tonen, die niet ouder mag zijn dan 48 uur. Daarnaast moeten bezoekers 3 dagen na aankomst een antigeentest laten afnemen. Dat geldt zowel voor gevaccineerde als niet gevaccineerde personen. De maatregel is een gevolg van de stijging van het aantal coronabesmettingen in Nederland. 2 maanden geleden plaatste Curaçao Nederland nog op de lijst van landen met een hoog risico. De Nederlandse parlementariërs Michiel van Nispen en Renske Leijten, allebei van de Socialistische Partij, hebben vragen gesteld aan staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties. Ze willen weten of het waar is dat er op Curaçao 12.000 illegale gokwebsites zijn en ze willen weten wat Nederland daaraan gaat doen. Volgens de twee is er sprake van een ongewenste situatie.
De vrouw die eerder deze week werd aangehouden in haar huis in Parera op verdenking van betrokkenheid bij de diefstal van 2 scooters is weer in vrijheid gelaten. Inmiddels heeft haar partner zich gemeld en hij is gearresteerd. Volgens de politie is hij degene die betrokken is bij de diefstal van de scooters en had de vrouw daar niks mee te maken. Ze was opgepakt omdat ze zich verzette tegen de politieinval in haar huis. Het Curaçaose Rode Kruis heeft gisteren het startschot gegeven voor de bouw van een nieuw hoofdkantoor. Zoals bekend is op 28 mei vorig jaar het voormalige hoofdkantoor volledig in vlammen opgegaan. Dat was een gevolg van kortsluiting. Bij de brand gingen ook heel veel voedselpakketten in vlammen op. Nu staat alles klaar voor de bouw van een nieuw hoofdkantoor. Die moet in totaal 3 miljoen gulden kosten. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.